En voor de nieuwkomers, maar wel iemand waar erg veel van verwacht wordt, deze jonge Duitser. Juha Tuukkasaari. Uit Finland. 115 kilogram en 1,81 meter. Ook een van de veelbelovende jonge Finnen. Hij won dan de voorrondes, vandaar dat hij ook hier aan mee mocht doen. Grips belangrijk bij het volgende onderdeel, bij het eerste onderdeel waar we over enkele ogenblikken naar gaan kijken. En welk onderdeel dat is, dat weet ik nog niet. Maar dat zal ik over enkele ogenblikken zeker zien. Ik verwacht een krachtonderdeel. Ik denk dat dit hand over hand wordt. We hebben dan vaak gezien het vrachtwagen trekken, maar dit wordt een heel ander onderdeel. Meestal is het vrachtwagen trekken. En we gaan kijken wat hier de bedoeling is. Ik zie een katrol, dan zal er ongetwijfeld een behoorlijk gewicht aan de andere kant hangen. En wanneer dat het geval is, dan betekent dat het veel moeilijker is dan het vrachtwagen trekken. Riku Kiri is in ieder geval de eerste deelnemer die hier verschijnt. Papier. Maar een behoorlijk gewicht, 200 kilogram, en het is Riku Kiri. Die als eerste hier vastuit gaat. We weten dat hij erg sterk is. Nou, goede aanmoediging, daar zal het hem niet aan liggen. Ik dacht 51 seconden, maar ik kon het hier vandaan niet goed zien. Nou, we zullen het ongetwijfeld zo meteen in beeld krijgen. Magnus Samuelsson. Met de hele gaat erg snel. 3,7. Ja, zelf 135 kilogram, en dan toch dat enorme gewicht, dat papier wat heel zwaar weegt, 200 kilogram. Om dat dan even hier naar boven te werken. Nog moeilijker wordt het qua gewicht natuurlijk voor deze man, Jukko Ahola. De Finn, vorig jaar de lichtste deelnemer aan de sterkste man van de wereld. En verrassend nog werd hij toen de winnaar. En even kijken hoe hij het hier vanaf brengt, 3,6. 3,6 voor onze kampioen van vorig jaar. Dit is dus niet de sterkste man van de wereld, maar een van de Grand Prix evenementen. Laat daar geen misverstand over verschijnen. Ik zie hem vanaf de achterkant hier, Hans. Ja, inderdaad, Hans Olesch. Onze Duitser, 150 kilogram. Dus wanneer hij zijn volledige gewicht in de waagschaal, in de schaal werkt, moet ik zeggen 5,4. Ja, dat kan natuurlijk beter. En zijn gewicht, daar heeft hij wat aan. Wanneer we dus kijken naar het vrachtwagen trekken, dan kan je je gewicht erin werpen. Maar hier gaat het hoofdzakelijk om techniek. Techniek, dat is erg belangrijk om het overpakken. Dat blok wil namelijk terug. Kijk, zo'n vrachtwagen die wil niet terugrollen. Als je die eenmaal aan het rollen hebt, daar is het moeilijkste te rollen. Magnus Sverre Magnussen, 3,3. Dat blijft natuurlijk nog altijd een van de grote favorieten, deze man. De viervoudig sterkste man van de wereld, Magnus Sverre Magnussen. Een imposante verschijning met 1,90 meter. En dit is dan de man van heel Nederland op het puntje van zijn stoel gaat zitten. Berend Veenenberg. Hoe gaat hij er hier vanaf brengen? Hij moet zich natuurlijk meten met de toppers. Niet alleen van Europa, maar ook van de wereld. Ik dacht dat hij een mooie start maakte. Dan even een beetje moeite. Het is jammer, het is niet de beste tijd. 5-1. Ik dacht dat hij in de buurt kwam, Riku Kiri kwam, of dat Riku Kiri zelf hetzelfde had, maar dat heb ik net niet goed kunnen zien. Dan nog even de laatste aanwijzingen. Wat magnesiumpoeder op die handen voor de goede grip, want dat is erg belangrijk. En verder komt op techniek aan. Erg veel kracht moet je hebben in één hand of één arm, want op een gegeven moment heb je die volle 200 kilogram. Een hand of één arm zou je dan moeten overpakken. En daar gaat het om. Sven Carlsen, gaat hij het staan proberen? Nee, toch niet. Ik schrok al een beetje. Het begint een beetje laat, lijkt me dat. Maar ja, iedereen heeft hier zijn eigen tactiek. 4,7, ook zeker niet de beste tijd. Imposante verschijning altijd. En de nodige krachtexplosies, die kunt u dit uur op Eurosport weer verwachten.
bij dit Grand Prix-evenement. 8 onderdelen die overigens in 3 uur afgewerkt gaan worden. Dat is heel erg snel, dat is heel erg zwaar. 8000 bezoekers overigens hier. Juha Tukasari. Ook een van de Finse deelnemers. 115 kilogram, hij is hier dus de lichtste, als ik me niet vergis, 5.6. En ja, dat is ook even te merken. En dan onze vriend hier, Regin Fagadal van de Faroe-eilanden. Onze drievoudig sterkste man van de Faroe-eilanden brengt het hier niet zo goed vanaf. Ik denk de laagste plaats haalt met 9.6. Drievoudig sterkste man van de eilandengroep waar hij vandaan komt. De 96 deed hij trouwens voor de eerst mee aan de World Strongest Men. Regelmatig in Schotland te vinden, waar hij ook weer deelneemt aan de Highland Games. En ik denk dat we hier, ik heb eerlijk gezegd de telling niet bijgehouden, maar de laatste deelnemer gaan zien. Onze jonge Duitser, Martin Moer. Begint goed, 4.4. En laat daarmee toch heel wat mensen met meer ervaring achter zich. En hier krijgen we dan even de uitslag. De snelste tijd voor Magnus Vermarkussen. Gewonnen met 10 punten. En Berend Veenberg op een 7e plaats op dit moment. Maar we hebben natuurlijk nog veel onderdelen te gaan. Nog 7 onderdelen te gaan. En we gaan nu kijken naar de Crucifix. Een gewicht van 17 kilogram. En u denkt bij uzelf, nou die grootbeeld waar wij nu thuis op zitten te kijken, die is een stuk groter. Dat kan ik me voorstellen. Maar die houdt u dan ook niet met gestrekte armen vast. Want dat is belangrijk en daar let de jury dus op. En dan gaat het er hierbij natuurlijk om tijd. Net ging het om de snelste tijd. En nu gaat er om wie hem het langste vasthoudt. Wie de hoogste tijd scoort. Riku Kiri, maak even tijd blijft doorlopen voor het gemak. Dat is jammer. Nou, als u thuis twee stofzuigers heeft, dan kunt u het ook even testen. 38.2 hier. Maar de beelden liepen een beetje in elkaar over. Heinz Olesch. Die zien we weer met de stofzuigers aan de gang. Nou ja, zo hoppelen we van de een naar de ander. Let u dus even niet op de tijd, want die blijft gewoon doorlopen op dit ogenblik. Jukko Aula. En weer even terug naar Heinz Olesch, die we al eerder zagen. Nou ja, laten we even wachten tot we zometeen die stand krijgen van dit onderdeel. En dan weten we wie er hier goed en wie er hier minder goed vanaf brengt. Enorm veel kracht voor nodig. Ook een onderdeel waar je erg voor moet oppassen voor je blessures. 17 kilogram dus, het gewicht wat u aan elke hand rust. Magnus Vermarkussen. En hier Berend Veenberg, de Hollander. Three, two, one.
zien onze vriend Magnus Sven Magnussen wederom. Even terugkomen op onze Hollandse deelnemer Berend Veenenberg, die we hier duidelijk in beeld zagen, eventjes een paar tellen. Berend Veenenberg, hij gaat volgende week donderdag het wereldrecord crucifix proberen te verbeteren. Het huidige record staat op naam van Jamie Reeves met 12,5 kilogram, lichter hier dan hier. En dat heeft hij vorig jaar neergezet, 1,14 vorig jaar tijdens de Grand Prix van Finland. Berend had toen een tijd van 1,10 en nam de tweede plaats in. Hij maakt dus een redelijke kans om dat record, het persoonlijke record van Jamie Reeves, te verbeteren. Juha Tahusari. Finn. Ola was zijn landgenoot uit Finland, was vorig jaar de lichtste deelnemer met 120 kilogram. Maar nu is deze man het met 115 kilogram. En zo lopen we nog even alle deelnemers door op dit onderdeel op de crucifix. En Sven Carlsen. Normaal is dat gewicht 12,5 kilogram. En hier de jonge Duitse Martin Moer. Een van de nieuwkomers in het circuit. Die het overigens ook heel erg goed doet. Ja, er is dit jaar voor het eerst ook een onderscheid tussen de profs en de amateurs. En alles wordt ook steeds beter georganiseerd rondom deze wedstrijden. Hier Regin Vagadal. Magnus Vermagnus noemt hem altijd de bulldog van de Faroe-eilanden tijdens de wedstrijden. Maar alleen daarvan. Kracht in de spanning ook weer van zijn gezicht af te lezen. Hier dan de uitslag. Magnus Vermagnus een duidelijk afgezakt op dit onderdeel. Er is geen tussenstand voor de uitslag van het vorige onderdeel van de crucifix. Aula heeft bij dit onderdeel duidelijk de leiding genomen. En Berend Veenenberg neemt nu de vierde plaats in. En onze jonge Duitse vriend, die de laatste plaats. De Stones of Strength, wie kent ze niet? De genadeklap voor uw menig deelnemer aan deze wedstrijden. De eerste steen weegt, het gaat weer om tijd natuurlijk, zo snel mogelijk. De eerste steen die weegt 120 kilogram, die moet op een hoogte van 1,50 meter worden neergezet. De tweede steen 140 kilogram, op een hoogte van 1,40 meter. De derde steen 150 kilogram, op een hoogte van 1,30 meter. De vierde 160 kilogram, op een hoogte van 1,20 meter. En de vijfde, de laatste, 170 kilogram, en die moet neer worden gezet op een hoogte van 1,10 meter. Riku Kiri, dat was de eerste deelnemer die we in beeld zagen. En hier dan uit Duitsland, Heinz Olesch. Heinz Olesch. Twee man tegelijk, ieder aan de kant. Zo wordt het dit keer afgewerkt. Dat is weer even nieuw. Heinz Olesch worstelt daar nog met die 140 kilogram. En nee, dat wordt zijn Waterloo Magnus Vermagnussen. En Berend Veenenberg aan de andere kant aan het werk. Magnus Vermagnussen, 18,9.
ontzettend nog aan het werk. Het is niet zijn allersterkste onderdeel. Het is erg moeilijk natuurlijk. Niet alleen het gewicht omhoog tillen. Je moet die grip erop houden. Het zijn ballen van een behoorlijk gewicht. En die dreigen al snel uit je handen te rollen. Startsignaal klinkt. De beide heren. Weinig moeite met de eerste bal. Die is het lichtste, maar moet ook het hoogste getild worden. Ook een onderdeel waarbij je vreselijk voorzichtig moet zijn voor de blessures. Biwa Tokasari lijkt er weinig moeite mee te hebben. Grijpt er nog even naar zijn biceps. Nou, dat is dan die hele zware kogel. 170 kilogram op die hoogte van 1,10 meter. En het is hem toch gelukt, maar moet oppassen voor blessures. Oh, nee. Het was nog de 160 kilogram. Hier is die 170 kilogram. Jamie Reeves, die was scheidsrechter op de achtergrond. Hij weet als geen ander wat ze wegen. De man die we kennen van de vele wedstrijden en hier als scheidsrechter toekijken. Oeh, net een klein handje geholpen. Het uitzinnig enthousiaste publiek hier. 8000 man bevinden zich in dit nieuwe ijsstadion. Ijshockeystadion dat hier vorig jaar is neergezet. Martin Moer, zien we duidelijk in beeld. De Duitser. Tegen Regin Vagadal. En de strijd natuurlijk niet tegen elkaar, maar ook tegen de klok. Want dat is het belangrijkste. Wie lukt het om in een zo kort mogelijke tijd al deze stands of strength op de daarvoor behorende plaats te brengen? Voor zover het met allemaal lukt natuurlijk. En ja, ik weet het. Ik heb hem vaker zien worstelen met die stands of strength. Maar hij weet het toch te voltooien. En de Duitser heeft er wat meer moeite mee. Martin Moer. 2,92 meter, die lengte die kan dan ook een probleem zijn. Dat weet ook Ted van der Parde, alles van zijn enorme lengte, die hier wat moeilijk mee had. Oh ja, neemt ze de eerste plaats in. En dan zal het weer omgaan dat er een afstand moet worden afgelegd van, als het goed is, 20 meter. U doet het wekelijks bij een van de grote supermarkten waarschijnlijk, maar dan met een winkelkarretje. En de heren doen het met een auto. En wat voor een auto? Een auto van een behoorlijk gewicht, dat kan ik u verzekeren. De motor, alles zit er nog in. En er zit nog iemand in, dan gaat het om natuurlijk de beste tijd. 11.1 hier aan de ene kant neergezet. Magnus Samuelsson, die daar wat meer moeite mee scheen te hebben. En we gaan meteen kijken naar de andere twee deelnemers. Jouko Ahola. Aan de ene kant, en ik zie het heel slecht hier vandaan. Ik dacht dat het Heinz Oelesch was. Aan de andere kant, de Duitser. Hierbij gaat het natuurlijk ook weer om kracht. Niet alleen om kracht. Ook om snelheid. Snel lopen. Eerst Berend Veenberg hier in actie. Eerst dat tillen, dat dode gewicht van de vloer afkrijgen. En dan het zien aan het rollen te krijgen. En dan natuurlijk zo snel mogelijk lopen. Hij heeft hier een moeilijke tegenstander, behalve de klok. Ook nog even deze viervoudige sterkste man van de wereld waar je tegenop moet nemen. Magnus Sven Magnussen. En dat werkt ook niet bepaald motiverend. Hij is erin met de snelste tijd, 13.2 ten opzichte van Berend Veenberg. En daar zien we jammer genoeg de tijd niet van doorlopen. Dat zou het wat spannender maken. Juha Tokasari, de jonge Finn, die dat blokje moet omgestoten worden. En Sven Carlsen die doet dat heel wat sneller. Heeft daar duidelijk moeite mee, de jonge Finn.
Jamie Rees geeft weer het fluitsignaal. En dit is Martin Moore aan de ene kant. En u ziet hem niet in beeld weergegeven, maar ik zal het u dan maar even vertellen. Regin Fagadal, die diep aan de andere kant. Fagadal spreekt dat niet te vlug uit, want dan kan het heel raar klinken in het Engels. We zien hem hier dan in beeld, zijn naam. Het is inderdaad Fagadal. Beide kanten de nodige moeite. En ik zei het al, eerst gaat het erom om dat dode gewicht omhoog te krijgen. Dan lopen en blijven lopen. En ja, wanneer die wereldtoppers ermee ziet lopen, dan heb je wel eens een neiging om thuis in de luie stoel te denken dat het allemaal wel meevalt. Maar hier zien we nog even duidelijk dat het echt niet meevalt. Een ander punt is natuurlijk dat er 8 onderdelen in 3 uur tijd hier worden afgewerkt. En dat is echt heel erg snel. Hoe meer tijd je ervoor hebt, hoe meer je je lichaam en met name je spieren natuurlijk rust kan geven. Het zijn niet alleen de armspieren, de beenspieren, alle spieren van het lichaam die een belangrijke rol gaan spelen. Wheelbarrow, en dit is de uitslag. Riku Kiri heeft hier weer de koppositie ingenomen. Berend Veenbergen in 6e plaats. De Nigel Olesch, die sluit de gelederen dit keer op de laatste plaats. Loading, het volgende onderdeel waar we naar gaan kijken. Het laatste onderdeel. Ik zie er een aantal zakken liggen, zakken van 100 kilogram per stuk. En die gaan de kluis in. Althans, dat is de bedoeling. 5 zakken van 100 kilogram. Er moet een meter of 6 mee worden gelopen. En dan gaat het erom wie dat het snelste doet. Dat is heel erg belangrijk. Regin Fagadal, als ik het goed zie hier op de rug. Dus hier van, ja, dat is hem inderdaad. Aan de ene kant. Is dat waarschijnlijk gewend met die zakken vol geld van 100 kilogram. En hier is een tegenstander uit Duitsland, Martin Moore, die er wat minder moeite mee scheen te hebben. Ja, laatste loodjes, in dit geval de laatste zakken wegen het zwaarste. En dat kennen we. En dat doen ze netjes, het voltallig publiek. Clap your hands. Niet alleen voor de muziek, maar zeker voor de deelnemers bij dit indoor evenement. Waar brute spierkracht de hoofdrol speelt. En hier Juha Tukasari aan de ene kant. Begint erg snel, maar weet hij die snelheid vol te houden. En Berend Veenberg, de bal aan de andere kant. Berend Veenberg zeker niet de eerste, de beste. De viervoudig sterkste man van Nederland. Heeft 3 maal meegedaan met de topwedstrijd World Strongest Man. Heeft een groot aantal powerlift-overwinningen op zijn naam staan. 7 maal Nederlands kampioen in het powerliften. Dus absoluut niet de eerste beste. Bijgestaan door Marcel Mostert. Die verzorgt ook de atletenbelangen in Nederland. Zowel voor die nationale als de internationale atleten als ze in Nederland zijn. In samenwerking met de IFSA, de International Federation of Strongmen Athletes. En hij is ook medewerker van het nieuwe IFSA-blad. Strength Magazine Splint, een nieuw blad dat 8 maart jongsleden is tijdens de Arnold Classic in Amerika voor het eerst is uitgekomen. Arnold Classic, het grote bekende evenement. En tweede editie wordt op de FIBO uitgegeven, het grootste bodybuilding en fitnessbeurs in Europa. En kijk, zien we even gaan. Riku Kiri, de man die net ook zo mooi snel het vorige onderdeel wist te winnen tegen Sven Carlsen. Sven Carlsen. Met zijn 1,88 meter en 145 kilogram, Riku Kiri. De kanjer die ook in die Nederland, in Meersen en die Brunsum toen het evenement won. Die er ook wel weg mee weet. Tijd is weer ingegaan voor de volgende 2 deelnemers. Ik kan het hier vandaag nog niet zien wie het zijn. Als je weer 2 krijgt. Ach, Magnus Ver Magnussen. Te grote afstand is er niet te zien. Mag voor hem natuurlijk geen enkel probleem zijn. Dus
Zet Jouke Ahola aan de andere kant niet maakt is. Duikt de kluis in met zijn laatste zak. Hier komt nog een van allemaal uitvallen, maar dat is geen probleem. Wanneer de laatste zak erin gelegd wordt, dan wordt de tijd stopgezet. De snelste tijd, daar gaat het om. Kracht en snelheid. En het nodige uithoudingsvermogen. De laatste twee deelnemers. En ook hier de laatste zak erin. Aanwijzingen van de coach en daar wordt de tijd dan stopgezet. En het is aan het gezicht af te lezen dat het niet meevalt. Klein muzikaal intermezzo, of iedereen daar blij mee is, dat weet ik niet. Wij hebben in ieder geval nog even de uitslag hier van het even van dit onderdeel. Magnussen op een tweede plaats. Niet het favoriete onderdeel van Veenenberg. We hebben een korte onderbreking, dames en heren, voor de reclame. En daarna zien we u weer graag terug voor nog meer van deze krachtige onderdelen. Tot zo, tot na de reclame. Prachtige programma, zo mag ik het zeker wel noemen. En we zien hier Regin Fagadal klaarstaan voor Collins Circle, Collins Wheel. Cast Circle, dat zijn allemaal benamingen voor ditzelfde onderdeel. Deze buis met een doorsnee van zo'n 70... millimeter die moet getild worden. Aan het eind zit het blok van 260 kilogram. En dan gaat het om wie er zoveel mogelijk rondjes loopt. Geeft het hierop. En we kunnen het niet precies zien uit Duitsland hier. Martin Moer. Scoort niet hoog, dat is duidelijk op dit onderdeel. En hier dan weer. We horen het aan de blauw zowel. De man uit Finland, Juha Tukasari. Ja. 115 kilogram. De lichtste van het stel. En een beetje gewicht kan je nu wel gebruiken. Je moet ook niet te lang zijn voor dit onderdeel. Nou, daar heeft hij, dat valt mee. Dat is 1,81. Het gaat hier ook weer om dat dode gewicht van de grond te krijgen. Dat is de eerste moeilijkheid. Rug goed recht natuurlijk. En dan lopen. Nou, en dat doet hij. Als een kieviet. Als een Finse kieviet. Probeer toch nog even die laatste meters erbij te rekken. En dat lukt hem. En Berend Veenenberg. Gewicht omhoog. Berend Veenenberg een blessure duidelijk te zien aan zijn borst. Als een borstspier. Dat is vervelend, met name omdat hij binnenkort dat wereldrecord crucifix gaat proberen te verbeteren. Het record gaat verbeteren van de Jamie Reeves. We hopen dat hem dat lukt en dan kan je een blessure natuurlijk niet gebruiken. Sven Carlsen. Redelijk moeiteloos tilde hij daar dat enorme gewicht van de grond en wandelde ermee. Die massieve armen. Nee, moet. Moeten nu toch opgeven. Magnus Samuelsson. Samuelsson. Ja, komt even wat tekort. Dat zagen we. Even onderhoud met Jamie Reeves. Scheidsrechter, wat is er aan de hand? Ja, dat is van zijn gezicht af te lezen dat het een moeilijk onderdeel voor hem is. Man van het Heuvelzaag op de achtergrond nog even met zijn fotocamera. We zijn al eerder in beeld. Ook een zeer bekend gezicht.
bij deze evenementen. Man waar we nu even niet verder over uitweiden. We houden ons eventjes bij deze deelnemers. Samuelsson, 2 meter 1. Een beetje je nadeel dan. Natuurlijk, vorig jaar werd hij derde bij de sterkste man van de wereld. In de 97, dat is natuurlijk niet verkeerd. Magnussen. Ja, we zagen hem eigenlijk niet bij die top. En dat was eigenlijk een beetje verbazingwekkend. Dat waren we wel gewend. En dat gold trouwens voor de volledige top 3 van het jaar daarvoor. Die we dit keer niet terugzagen. Die we vorig jaar niet terugzagen. En een ervan was dus onze bekende Magnussen. Ook een van de jongere deelnemers. Eerst weer dat gewicht natuurlijk van de grond. Ja. En droom maar verder. Wat voor ze daar dan mee kunnen doen. Jukko Ahola. Natuurlijk dat de Finnen weer van de stoel komen. Wordt hier opgezweept door het publiek. En dat helpt. Dat helpt. Alleen oppassen dat je niet te ver gaat. Hij was de verrassende winnaar vorig jaar bij die sterkste man van de wereld. De blijdschap hier van zijn gezicht af te lezen. Mooie overwinning voor Finland op dit onderdeel. De grootste afstand afgelegd. Maar liefst 7 meter, 50 meter minder. Ahola. Nou, Carsten Vagedal, Magnussen die in de middenmoot daarmee genoegen moet nemen nu. De Veneberg een beetje laag door de blessure. Kort onderbreking voor de reclame, maar we zien u daarna graag terug voor nog meer actie. De commentator Ronald Husenberg weer. Welkom terug. Terug hier in Finland. Net op tijd voor de Farmers Walk. Ze zijn al begonnen zo te zien. En niet alleen een strijd tegen elkaar, maar zeker ook tegen de klok. Over die gele strepen dan weer terug met een behoorlijk gewicht in je handen. 130 kilogram als ik wel ben ingericht in elke hand. Nou, daar loop je toch niet elke dag mee. En het gaat weer om tijd. De beste tijd. En wie gaat de beste tijd op dit onderdeel neerzetten? Nog een... Met je in de vakken dan rechts. Die moest ze dan toch eventjes opgeven. En Martin Moer. De Duitser die er iets beter van afbrengt. Maar goed, het zijn de eerste twee pas. Martin Moer die trouwens in 1997, vorig jaar, de eerste sterkste man van Duitsland heeft gewonnen. Voor het eerst dat daar werd georganiseerd, hij heeft meteen gewonnen. Sven Carlsen. Wandelt ermee in de ronde of het zijn dagelijkse bezigheid is. En daar op de achtergrond zien we Juha Tukasari. De jonge Finn. De man die dus de kwalificatiewedstrijden gewonnen heeft voor amateurs. En daardoor mee mag doen aan dit Grand Prix evenement. Loopt een beetje te puffen. Maar heeft nog redelijk de vaart in. En dat kunnen we niet zeggen van Sven Carlsen. Die moet het toch even opgeven. En dat zien we trouwens ook aan de andere kant bij Juha Tukasari. Het gaat wat minder super dan er op zijn rug staat. Maar goed, je kan niet alles hebben. Ja, en nog een beetje... Magnussen die daar weer lustig in de ronde stapt. Ik zie aan de andere kant niemand. Daar links in het hoekje. Is een beetje moeilijk te zien. Hier vandaan kan ik het eerlijk gezegd niet zien wie daar loopt. Jammer genoeg zien we dat ook niet aangegeven. Beetje vervelend nieuws trouwens van Berend Veneberg. Die is uitgevallen. Die ligt eruit. En dat kwam door die borstspierblessure die hij opliep bij het vorige onderdeel. We zagen dat al in beeld en dat is jammer. Magnussen houdt het even voor je gezien. Het wordt ook hem te veel. Ik dacht dat het Samuelsson was aan de andere kant. Magnussen, maar het was te klein in beeld voor mij om dat hier vandaan te zien. Of het dan ook inderdaad was. Nou, hier is geen twijfel over mogelijk. De sterkste man van de wereld van vorig jaar.
De man die zijn titel dit jaar moet gaan verdedigen, Jukko Ahola. Hij is er klaar voor. Nog even wat magnesiumpoeder voor je. De nodige grip. En dan gaan. En gaan doet hij. Het is altijd prettig wanneer je een sterke tegenstander hebt op dit onderdeel. Dan kan je een beetje aan optrekken. En we zien ook hoe vreselijk populair dit is bij de Finnen. 8000 man binnen. En denk erom dat ze hun landgenoten aanmoedigen. En ook dat helpt. Luister eens even. De aanmoediging uit de keten van de vele Finnen hier. En echt, het helpt. Blijf ermee lopen. Het enige waar je vooruit moet kijken is dat je niet te ver gaat en toch een blessure oploopt. Want het is niet het laatste onderdeel. Het laatste onderdeel zometeen, dat is ook heel zwaar. De beroemde en voor menig en beruchte powerstairs. Nog even de laatste meters hier gemeten. Enorme blijdschap en het zou me niet verbazen als het de winnaar is op dit onderdeel. Jukko Ahola. Inderdaad, de winnaar. Gevolgd door Magnus Vermagnussen. Onze viervoudige sterkste man van de wereld op mooie tweede plaats. Vredenberg uiteraard uitgevallen, heb ik al gezegd. Rico Kirui uitgevallen en Heinz Olesje uitgevallen. Dat wil toch wel iets zeggen van de zwaarte van dit evenement. De beruchte Powerstairs. Het laatste onderdeel waar we nu naar gaan kijken. Het gaat dit keer om drie gewichten van 200 kilogram. Erg zwaar dus. Vorig jaar legde Berend Veenenberg, als ik het goed had, wel die 180 kilogram neer, ook al erg zwaar. Onze vriend Vagadal van de beroemde eilandengroep, de Verre Eilanden. Aan de ene kant. En het gaat natuurlijk weer om wie zet de snelste tijd neer. Alle drie de gewichten boven. Dat is op zich al natuurlijk een hele prestatie. De 49,7. Want dat lukt niet iedereen, dat kan ik u verzekeren. Toukassari tegen Martin Moore. De Duitser hier in beeld en hier Juha Toukassari. De Duitser heeft er enorm de vaart in. Moore. Techniek. Blijft bij elk onderdeel ook rol spelen. Gaat ze snel naar beneden. Gaat er met het derde gewicht van 200 kilogram omhoog. Terwijl aan de andere kant de Finn nog aan het worstelen is met zijn tweede gewicht. Hele mooie tijd. 28,9. Neemt daarmee op dit ogenblik duidelijk de leiding. Martin Moore. Een hele mooie prestatie. En ik denk dat dit zijn sterkste onderdeel is hier. Toukassari. We zien jammer genoeg niet hoe lang hij erover heeft gedaan. De tijd niet in beeld. Maar in ieder geval langer dan de Duitser. Ik geloof ook voor mijn gevoel langer dan Vagadal. Maar dat weet ik niet zeker natuurlijk. Dat hebben we niet kunnen zien. Zat onze vriend Sven Carlsen, die we net zagen. Inderdaad, het is hem. En aan de andere kant is dat Magnus Samuelsson. Wanneer ik het goed zie hier vandaan. Ja, Samuelsson. Dat is ongelooflijk. Sven Carlsen heeft er goed de vaart in. Terwijl Samuelsson daar nog een beetje aan de top is met het tweede gewicht. Komt het derde gewicht er al aan van Sven Carlsen. Carlsen die hier ook een mooie tijd neerzet. 33 rond. Neemt daarmee op dit ogenblik de tweede plaats in. Want Martin Moore, dat was degene, de jonge Duitser. Voor het eerst werden de kampioenschappen in Duitsland. Ja, je zou er warm van krijgen. We laten hier nog even graag zijn biceps zien. Dubbele biceps voorzijde, zouden we zeggen. Wanneer we aan een bodybuilding programma bezig waren. Voor het eerst werden de
kampioenschappen in Duitsland georganiseerd. De sterkste man van Duitsland en die werden gewonnen door Martin Mooi. Martin Mooi hier de beste tijd neerzetten met 28,9. Sven Carlsen van 145 kilogram, er heel wat spieren bij zitten, dat liet hij nog even duidelijk zien. En dan alle gewichten weer naar beneden brengen. Niet geheel zonder risico. Van de afloop liet even hier een van de gewichten vallen. En dat liep een beetje vervelend af ook. Bij een van zijn collega's. Ze is naar het ziekenhuis gebracht. En één vinger hebben ze weer aan kunnen zetten. En de andere was niet meer mogelijk. Want denk erom, vergis je daar niet in. 200 kilogram, dat is wat. En dan niet één keer, maar nee, drie keer naar boven brengen. Dit zijn de twee toppers. De jeugd tegen de ervaring, zou je kunnen zeggen. Magnus Ver Magnussen, de man die al vele malen de titel op zijn naam heeft gezet. En dan de nieuwkomer Jukko Ahola, die één keer de titel van de sterkste man op zijn naam heeft gezet vorig jaar. En dat graag nog een aantal keer wil herhalen. Hij is de... Het gaat vrij spannend. Heeft de goede techniek, maar dat kunnen we van beide kanten zeggen. Het gaat, oh, het zal erom gaan spannen in ieder geval tussen deze twee. En dan de tijd natuurlijk. Zullen ze de tijd weten te verbeteren van Martin Moer, van de jonge Duitser. Zal het ze lukken? Ahola gaat hier heel mooi. En dat is degene die net, kijk eens even, 28,4. Net eventjes voor Magnus Ver Magnussen. 28,4 en dat betekent de snelste en de beste tijd voor Ahola. Hij is onder de tijd gebleven van Martin Moore. Het zijn fracties van een seconde. En daar gaat het om bij deze toppers. De top. Waarbij het